Iniciativa de Europe Meets the Americas gradualmente está dando fruto más concreto. Un ejecutivo de gobierno de Holanda usa a expresión que tapapia hopicla. Ahora referir a iniciativa de sostenibilidad y energía verde. Esta pensa arriba Aruba como el proeftuin. Otro anda considera Aruba un showcase para el tipo de iniciativa en de visita reciente en Holanda a presentar un producto de exportación. Se trata aquí de así llama Green School. Enseñanza toma un papel protagónico en el programa y visión del gabinete Eyman y esa aquí para ayudar a cargar el futuro éxito de Aruba. Así el primer ministro Mike Manta identifica el rol de enseñanza de, entre otros, desarrollo de otro pilar económico, con énfasis arriba al desarrollo innovativo. A presentar alguna idea aquí en la Secretaría de Estado holandés para asuntos de enseñanza. Nós temos uma oportunidade grande de três pilares econômicos de Aruba, basado no conhecimento, na iniciativa de inovação. Tem que vai o tomar de nos dilante e nós põe inovação, ciência e desenvolvimento duradouro bom de mesmo Ministério de Assuntos General que está bom de minha pessoa, para nós que acentuar a importância de ciência e de inovação e de desenvolvimento duradouro para a ANAN que está bem. Da área que vai abrir outro capítulo para nossa comunidade, que vai dar uma oportunidade de vai operar no nível que nós vai garantir que nós jovens profissional, que o PBS não está bem no nosso país para falta de oportunidade, que agora realmente vai ter uma oportunidade nova. A Secretaria-Geral do Ministério de Enseñanza está dando uma impressão de reunião com a delegação de Holanda. Dat ondanks de economische crisis in de wereld, dat Aruba nu gewoon meer toerisme heeft en echt gaat inzetten op duurzaamheid. En dat is natuurlijk gewoon heel mooi om te horen. En er zitten twee kanten aan. Wij kunnen natuurlijk kijken hoe we met kennisinstellingen verder kunnen helpen aan die ontwikkeling van duurzaamheid. En horeca, toerisme, hospitality. Maar wij kunnen ook leren van Aruba, omdat jullie al in die duurzaamheid al behoorlijk ver zijn. Dat doen we dan ook graag, dus we gaan meer met elkaar doen. Para lo que tem iniciativa de Green School MES, tem uma maneira particular de expressar. Ja, dat is natuurlijk fantastisch, want dat wordt natuurlijk de toekomst. Dus Aruba kan een enorm mooi proeftuin zijn voor duurzaamheid, groene energie en alles wat daarmee te maken heeft. Waar we natuurlijk eigenlijk in de hele wereld naar op zoek zijn. En wij zijn trots op Aruba, zeker gezien als je de afgelopen 5, 6 jaar bekijkt wat er allemaal is gerealiseerd. Het is natuurlijk voor ons ook fantastisch. Dus als wij gewoon samen met Aruba proberen om die gateway en om ook daar mooie dingen neer te zetten, ja, dat is voor ons allemaal goed. Junto com o primeiro-ministro, tem agente criando e implementando produto de exportação para Holanda. E com isso aqui, tem exemplo para Holanda. Hebben heel geïnteresseerd gereageerd enerzijds op het progressieve beleid van de regering Eyman op Aruba. Het voedingsbodem leggen voor de toekomst. En anderzijds voor de echte projecten die we draaien, zoals Green School. Later na het gesprek met de minister en de staatssecretaris hebben we nog de directoraat-generaal gesproken. En die willen wel echt een samenwerking aangaan met ons in de uitwisseling van kennis met Nederland en Aruba. Maar aan de andere kant ook willen ze ook wel steunen in de introductie van het exportproduct van Aruba, Green School, hier in Nederland. Denk je perspectiva é assim, maar change agent aqui, dat quer que o Mr. Mira e cooperação Aruba-Holanda aan toe. Wat Aruba aan het doen is ze zijn zichzelf aan het ontwikkelen tot een soort showcase voor de hele wereld van verduurzaming en alles wat dat aan kansen brengt, maar ook aan obstakels. Het is een soort real-life leerwerkplek voor heel de wereld om te kijken hoe je daarmee om kunt gaan. Daarom heeft Aruba ook van die waardevolle partners die de geloofwaardigheid wereldwijd vergroten. In die ontwikkeling is er nu plek voor Aruba om een echte kenniseconomie op gang te helpen. Met hogere sectoren waar het onderwijs op kan aansluiten. En waardoor op Aruba nu, door samenwerking met andere instanties uit Amerika, maar ook hier uit Europa en Nederland in het bijzonder,
Door die samenwerking op te zoeken kan Aruba een internationaal studenten- en studieklimaat ontwikkelen rondom die transitie en duurzaamheid. Agora, Kiko, o primeiro-ministro manta sinti die sector de enseñanza na Holanda para que passo na Aruba tatuma. Hopi interesse para iniciatieven na Aruba te tomando riba terreno di innovazione e iniziative na riba terreno di energia duradouro, inter green school, inter facoltà verde conoscer by Lanta, junto com a Universidade de Aruba, tour e iniziativa na tomando arriba research para lo qual trata Instituto di Turismo, in qual Marriott também pone un fondo disponível para su desarrollo. Tour essa que nada vai criar oportunidade para uma inovação e progresso arriba terreno de desenvolvimento de ciência e research na Aruba. Giovanni Müller, Notícia Boa Noite.